Ja. Dan moet je hem eruit halen. Ja. Kan nog net, 22, 23. Ja, maar ik red het niet. Ik wel kunnen doen. Overdrive 52.8. Lucky Luke 111.5. Overdrive 41.8. Overdrive. 1 minute left. Hey Baba, overdrive hangt vast. Dus die moeten we even wat langer pauzeren. Lucky Luke 54.8. En nog maar om... Doe je met vast? 45 seconds left. Maar ik snap niet zo goed. Overdrive, die hangt. Ja? Ja, ja. 30 seconds left. Lekker trekken hoor, boys. 15 seconds left. Pak je rondje nog even. 10, 9, 8, 7, Deze telt dan niet meer. 5, 4, 3, 2, 1. Te landen, dat telt toch niet. En mag gelijk gaan landen, want deze tijd telt helaas niet meer mee. Graag landen.